En dan komt ze op deze plak en je wordt het extremer. He, dit is nog niks, maar als het is Jost. De gasmatten van voetbalclub SC Veenwouden lezen er net meer sacreers bij. Dat is alle jaren te danken aan de Engeling. We hebben les van Emelten of van Wierms en Roepen. Die keer de gasmatten aardig aantasten. En dan zijn er vogels en oren beesten waarschijnlijk. En die fretten de soorten, of die fretten die beesten op. Ja, de soorten die laten los. Dat kan je nou net zien, die dingen, want die zitten onder de soorten. Dus we kunnen net zien, maar dat kan je wel zien. Hier zitten gotjes. En daar zijn de vogels, die fretten daar, die pikken dan die grote dingen eruit. En dan kan je van leggen wat zo'n gotje is. Wat voor grote meneren dat binnen. Die groeien heel erg goed op gas, wortels. En die groeien dan uit naar kevers. Nou, die kevers gaan dan weer op paap en wat orenplakjes staan. Alleen het minder ervan is net alleen dat de gaswortels ontast. Maar ook de vogeltjes vinden het hartstikke lekker. Dus die zitten al je gaten in de groen ontboren. Met het eigenlijk dubbel omvallen wordt op onze gasvelden. Met het voetballen al wel heel lastig wordt. Totdat die beesten erin woelen en vroeten, krijg je oneffen heen en koelen en gaten in het veld. En als voetballer was dat net haar, want als er erg in hast, dan hast je enkel stikken. Hè? Dus de best op een vlak ondergrond voetballen kennen. En dat is op deze manier net mogelijk. De gemeente is al druk dwaande met bestrijding en het veld op een nij inzien. Het is te hopen dat het zo gauw als mogelijk weer bespelen worden kan, want de start van de competitie die komt rap dichterbij. 30 augustus hebben we de eerste bekerwedstrijden. Voor die tijd hebben we nog wat oefenwedstrijden. Nou, die zetten we sowieso even om. Hè. Dan maken we maar uitwedstrijden vermijden. Het is te hopen dat we dan 30 augustus, misschien heel september, dat de competitie begint, dat we hier bewijzen kunnen. Maar we zullen eens even rijden moeten en roeien met de riem die we hebben.